ook hoi. Zinnige app en zinnigheer. Ik vroeg of ze gaat gezien hebben. Behalve de zonsopgang niks bezuggers. En wie is die hier gegangen? Ja, die vrouw nu. Toen kun je geen zinnig woord meer uit. Die zijn gans van slagen af. Nu weet je nog helemaal niet wat gebeurd is met die. Ja, Stien, door een boven nu ook naar de paard gegangen. En hoe zijn ze nu? Die liggen boven hun bed van Pampus. Oh. Die zijn voorlopig niet meer boven water, want ik heb hun kloren kronkel gevoeld. Oh, op advies van Bram. En hoe is Bram eigenlijk? Oh, dat is toch even gaan doen. Dat komt zo. Dat zijn nu werkelijk, hè? Dat die dode broers van hem, die vrouw die hij heeft vervallen. Op een zeker moment hebben ze te pakken. Dat meen je toch? Maar. Timon en Simon? Ja, dat meen je toch? Maar het waren twee ongebroken kusjes van die vroeg. Ja, met z'n stil, het waren hartstikke duister. En die broers waren vroeger ook nog al aan de dikke kant. Nee, en ook altijd met zijn broers. Ja, wie dan ook stien, die beesten die kwijt wie de gekken. Dus, er zijn kusjes uitgebroken. Ja, dat zag ik. Kent zich trouwens die mop van die twee kusjes die in de harmonie worden? Dan moet hij daar zo van geschrokken zijn. Van die harmonie? Nee, van die kusjes. En Godfried, heb ze dan nog gezien? Nee. En dan kan het in angst, dan moet hij zo geschrokken zijn van die kusjes. Zeg, zullen de dames ook nog ontbijt rekenen? Ik weet niet of hun stoot ben er ook nog voor te zorgen. Nee, broerke, daar ben je inderdaad niet meer toe in stoot. Maar dat zal ze moeten, hè. Zo zit het leven nu eenmaal in één. Loesters toe wel nog mee. Ben ik vergeten wie het afleep? Wat afleep? Ja, van die mop. Met die kusjes en die harmonie. Taratata! Wat voor gaat u toch ook alweer met die harmonie? Blomen voor de Schulze bloem van Kumper aan de Kronkel. Geef geluk in de eerste zonnestralen van deze morgen. Spreken met doodparels en geurend naar de prille liefde. Stien Trommel. Mijn trommel is weg. Och, die trommel is weg. Wat een Schulze kindbouw. Kom, dat baas rijdt over de deur. Dit is gestoord. Ja, waarom dan? Omdat ik vreselijk ongeneeslijk ben. Dat is een ramp. Dat is verschrikkelijk, jongens. Die ken je de weg, zin. Volgens mij hebben ze die gewoon op een ander plaatje opgeborgen. Nou, nee. Stien, ik heb er vannacht nog goed gelezen. Bram, du was het toch ook bij? Wat ken ik mij toch die stoemoppen van die zijde? Wat? Stoemoppen? Ja, stoemoppen. Ik stond hier den zuster de leefde te verklaren. Liekst toe, gaat die jemmeren over de mop in. Geen loezer. Nou, pakte ik een pen en een potlood en dan nog een stuk papier en schrift die moppen op, want toen kent ze zelf het beste moeten komen. Dat gewoon aan het duurt ze niet in een ander toon. Maar dan zaten niet alleen moppen in die envelop en in die trommel. Wat zit daar nou, Krijn? Ja, en er zat veel meer in die trommel. Niet alleen moppen, maar ik had anders. Het gaat gans anders. In die trommel zat het onvervangbaars. Ja, maar dat was het niet. Ja, dat mocht hij gewoon niet weten. Daarom deed het dus in die trommel, daar kijk ze nooit in. En dat wist ik. Maar wat mocht ik dan niet weten? Ja, dat kan ik toch niet zeggen. Dat ben je genoeg. En hoe moet ik die trommel terug? Is dit die trommel? Is dit die trommel die ze trekken? Ja, natuurlijk. Die heb ik met mij in verband met die mop. Want de man is in geld beleerde. En toen... Te laat wie de lommer terug was. Ja, omdat hij mis wie laat het was. Mag ik hem? Nee. Oh, wacht eens even. Toen wist wie die mop afleep. Dat is mijn trommel gemoest. Ja. De inhoud leek me te belangrijk om er neer in te moezen. Wat mag je op die afgezegde grapjes en gulpjes, Marie? Het stiekt me afgezegd, ze zelf best. Dat is allemaal in de gaten. Maar doe ik toch niks met die moppen? Nee, met die flauwe moppen ken ik ook niks. Rijn, Sjus heeft ze nog tegen ons verteld dat er nog geen angstjes in die trommel zou zitten. Sjus, en dat ken ik wel, gaat niet. Misschien ken ik dat wel heel veel net.
Maar daar heb ik helemaal geen recht op. Ik vind het wel. En waarom dan wel? Omdat ik die verhalen van u niet geloof. Ik geloof niet dat ik een bastard ben van zijn vader. Ik zin veel te veel gelijkenis met ons. Wat vind ik dan moet toch weer jammer. Ik woon alsjeblieft met die als halfzuster. Als je mijn hoofdbroek liefst te zien, dan... De spring zijn gade in de loeg. En de nooit kronkel. Ik weet eigenlijk wel heel zeker dat die gnemen zich nou springen in de kronkel. Nou, dat weet ik zo net nog niet hoor. Ach ja, Breurke, doe dus liever verzoepen, hè? Och, alle, nu hoort er op met zo te ruzien. Het zit er wel nog in? Alles zit er nog in. En ik ga nu naar boven met die stroomman. Want ik geloof dat je nog een hoop te verleggen hebt. En achter een minuut of vijf kom ik terug. En dan gaan we aan de tafel zitten waar niet eens knuip doorgehakt. Oh, dat is een niet zo gestaan met scherpe door. Maar zie is geen kijk voor zijn pap. Krijn, wat wilt Meta te weten komen? Wat zit in die trommel? Mensen weet wie haar moeder is, maar wie haar vader is, dat weet hij niet. Niet zeker. En dat antwoord zit in die trommel? Ja. En wat heb je toen al dat tijd voor mij verborgen gehouden? Ja, Stiek, dat heb ik zo beloofd door zijn pap. En als ik het vertel, dan is het geen geheim meer. Het is trouwens meer dan één geheim. Zie dan, die geeft nu al die geheimen lezen. Zie, kunt nu overal achter. En die bloot eigen zuster weet van niks. En de kruin, als ze bluf, nu vertel het me toch ook. En dat zat al dat tijd in die trommel. Dat ook, joh, al dat tijd. En dus vertel nu eens op. Nee, man, het is geheim. Nou, ik ben de enigste naar het geheim die je kent. En daar ben je nu al zo'n beetje met Stien verloren. Wat, hè? Zijn je hier verloren? Ja, Krijn. Je kent de oorsgeheim, dus. Stien, waarom heb je dat niet gezag? Omdat ik dat ook nog niet wist. Maar dan hebben we het later nog wel over. Dat geheim. Kent mij toch nog het met? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Ja, wat ze per se wilt. Ja, maar misschien wil ze het gans anders. Ik zou niet weten wat anders. Ja. Mag ik eens gaan voorstellen? Nee, Bram Roterblom, doe mag niks voorstellen. Doe als ik dat boete, dat zijn familiezaken. Stien, daar ben ik het niet met eens. Want hij zit toch met die verloofd en mocht er ja, maar ik zag toen net op dat we het dan later over zouden hebben. Dat heb ik ook. Nou, alle, wat is dan die voorstel? Ja. Nou, Loester, ik zorg dat hij krijgt binnen een minuutje trommel terug kreeg. Ik kreeg Stien kopie. En dan een klare kronkel door. En we leven nog lang en gelukkig. En wie heeft ze dat dan in gedachten? Dat lang en gelukkig leven? Nee, dat komisch. Wou ze die een gaan verzozen of wat? Hey, geen sprake van, hè? Nee. Dat is nu mijn geheim. Laat op, dat is nu mijn geheim. Even concentreren, hè. Even diep concentreren, hè. Zo, dat is maar weer gebeurd. Wat is hier gebeurd? Wat heb je gedaan? Ja, kijk, dat is nu voor u een vraag en voor mij een weet. En waarom is hij verloren gekronkel? Maar Krijn heeft zijn trommel nog gaar op zijn trek. Nee, ja, maar die minuut is al nog niet open. En ging het zo? Heb ik de vorgezang? Nee, Bram, het je net. Weer niet de vorgezang. Wat is boven gebeurd? Ja, dat weet ik ook niet. Ik weet alleen dat er een erg onrustige slaap had, Sveng. En met Meta? Ja, die ligt gestrekt op de overloop. Het lijkt wel of die zich met haar niet gehouden heeft. Dat heet zo. Met mijn rug, waarom heb je dat? Nee, weer op je mannen hier, met z'n drieën. De ganse tijd, maar dicht was boven, hè? Met de trommel, mag ik hem? Dan mag het, Lidie, denk ik. Die zou ook op de gang bieden wie je de kamer goed kwam. Lidie?
dat ken ik niet. Geheugen. En toen? Nee, Lidie niet, dat ik ook niet. Maar de moos wel gaat gebeuren. En toen heb ik mijn twee beurs in die zorg. Morgen. Ja, Timon en Simon. Timon en Simon zijn al jaren dood. Oh ja? Ja. Dan moesten ze dat eens aan Meta vragen, want ik denk dat die nog heel lang eens over denkt. Waarom aan Meta vragen? Dat mens ligt überhaupt op de overloop. Morgen. Oh, goed, vergeet niet, maar Lidi is er al in de dag niet meer, dus... Oh, en dat kent ze goed, want ik ben ervaringsdeskundig. En klein jong, wie met een trummelke? Nee. Wat? Wat zegt u nu, he? Nee. Nu ben ik... Ik zou dat ze bij dat minuut die trommel kreeg, die druk is, en ik kijk ze dus nog weinig. Die is leeg. Leeg! Ha! Stikke! Leeg! Ai. Hoe hebben ze gevonden? Ja, die lag ook op de overloop. Ik denk dat de tank ook gevallen is, want de dekste lag een paar meter weer. En die moppen? Hebben ze die moppen ook gezien? Daar lagen een hoop zooi verspreid, joh. En waren dat alleen moppen of hadden ze geen angst? Ja, ook geen angst natuurlijk. Ja, heet dat lag toch? Oh, nee, dat bedoel ik natuurlijk niet. Een stuk papier moet er nog eens op steken. Weet je nou werkelijk dat ik al die papiertjes van dingen zit te lezen? Geen. Toen zal zelf naar boven moeten. Ja, klein jongen, dan kan ze hem op. Zelf het beste. Oh, wie is het met Meta? Prima. Prima? Ja, prima. Die voelt zich wel goed genoeg om over rond te kropen en al deze moppen te lezen, hè. Maar volgens mij, dus wij snapt ze er niks van, want de koos gaat langs vanaf. Trouwens, ik snap deze ook niet. Luister. Doe onderstaande ingrediënten in een schoon houten vat. En meng deze zorgvuldig met een houten spatel. En zo gaat het nog in een jaren tijd door. Wat is de mop van deze mop? Ja, dat het eigenlijk jammer geen mop is. Geen, dit is de recept van de Glory Kronkel. Nee, dat heb ik net gezegd. Ja, maar dit is toch wel een geheim recept, zeg. Ja, het is inderdaad een geheim recept. Het is een van de dingen die pap niet heeft overgeleverd op zijn sterrenbed. En ik heb toen beloofd, met mijn hand op zijn hart, en omgekeerd dat geheim zo blijven. Maar nu, ja. Dit is dus echt de manier waarop. Als ik dit nu... Maar nu is mijn belofte dus niks waard. Lidi. Dit is dus echt streekgeboeide recept. Lidi, niet geven, hè? Niet geven. Maar dit is toch niks met die moppen? Nou, dit is dat drupje daar. Dit is een Nederlandse drank. Heerlijk. Geef druk. Nee. Dat stukje is wel niet goed als het kind bij de kronkel. Geef niet dat papier. Oh! Oh! Ik snap die gewoon niet meer. Gewoon die twee dames gewoon er tussendoor met een oud recept, zeg. Dat wordt niet netjes. Niet netjes.
Dat is ordinair stellen. En ze komen eronder met mij gaan. Oh, ja, in de nachtpoeder. Ik zie die al door het dorp passeren. Oh ja, en ze moeten nog een glans in oude moer aan. Ja. Oh ja, die Freek. En de grond wordt een kus geschrokken. Maar wacht eens even, hé. Als die dat overleven, oh, dan komt die dek nog een kronkelstokje. Oh, op dat recept? Ja, zeker. En dan denk je dat die zat niet worden. Nee. Dan maak ze een stokarm. Jong, als die nog een kronkelstokje, stroodarm. Stroodarm? Als ze al het geluk hebben om het overleven. Wat zit in de... Alleen, dat doet toch eens zo stom? Ja, met dat recept is het niet alleen lastig, het is zelfs onmogelijk om de klarenkronkel te stoken. Onmogelijk? Ja, onmogelijk. Denk ik eens in alle twee. Weet je nog, van vroeger, de grote knal. Ja. Nou, dat denk ik liever niet meer aan. Je moet Bram er weer aan denken. Ja, ik moet het toch vertellen, jongens. Bram, loester. Ja. Onze vaders waren vroeger al vroeg, net zoals we het noemen. Ja, ja, maar vertel me niks nieuws. Ja, maar nu moest er toch maar, hè. Die de vader, die kwam vroeger op Jos over de vloer. Ja. En die dook niet alleen maar in bed met onze hulp. Ja, minke minema. Ja. Ja. Nee, kom, die dook ook de kelder in. En kennelijk heeft er zich toch dat geheim recept stiekem overgeschreven. En een meende nog dat hij de klaren kronkel kon stoken. Met als resultaat, de grote knal. Oh, en nog een week ging u de ganse fabriek te loggen. Ja. En mijn pap. En die tweelingbroers. En mijn broers, ja. Ja, en na de grote knal komt de krimp. Ja, dat is bijna niet te geloven, hè. Ja. Zo'n explosie, ja, als een drup gestort. Ik meende dat er een drup gestort. Dat wordt verkeerd recept. Dat wordt van springstof. Pap wou vroeger, wie het verzet. Ja. Die moest bunkers opblazen. Die maakt zijn eigen springstof. En wie dat deed, dat recept dus, dat heeft hij meegegeven. En ik heb met mijn hand op zijn hand... Ja, dat weten we ondertussen wel. En dan nog omgedraaid. Maar wie stookt ze dan de klare kronkel? Oh, volgens een van gans ander eeuwenoud recept. Ja. En ik bewaar allerhande papieren in die trommel. Oh. Zal wie dit? Och, we gaan proberen. Oh, oh. Kwenjong, als die kanaaien dat recept heet, dan kent ze de fluiten, jong. Wat doe je zo eerlijk tegen mij, half broerke? Wat? Geloof toe, dat is toe aan ik, of ik en doe. Ik geloof het niet alleen. Ik weet het zeker. Oeps. Die pap is mijn verwekker. Oh, maar dat is lekker. Ik moet er maar met leren leven. Zeg, en wie wens je dat dan, hè? Dat die halfbroers de overvallers zijn? Bram, die tweelingbroers zijn bij de grote knal. Dat laat mij toch fantaseren, Peter, dan heb je dich dan boven neergeslagen. Ik ben helemaal niet neergeslagen. Ik ben uitgeschreerd over zijn rasliggend matje. En dan loog ik dan. Even bijkomen, dacht ik. Begint ik dan die lidie in de mond te blazen. Hoe zijn die twee trouwens? Wat bedoelt ze die vrienden, hè? Zijn niet van denen niet. Nou, die komen misschien nog wel terug. We hebben nog niet betaald. Oh, als dat in ergens te zorg is, dan laat ze blijven wegblijven. Ik betaal die rekening wel gans. Nou nee, mijn echte zorg is of ze mij dat al terug wil schrijven. Nee, dat wil ik dus niet. Dat zag ik je al. Toch gewoon verweer. Ja, en de ganse welk wil de klare kronkel stoken. En weet het hier over dat borrel? Om, wacht eens even. Ja. Natuurlijk, nu begreep ik het. Ja, maar krijg het enige wat ik begreep is dat zie je dan. Die het gaat ons niet, het kronkelrecept. Nee, ik zag toch, er zitten allerhande papieren in mijn trommel. Pap heeft me gewoon een brief gegeven. En ik heb beloofd, met mijn hand... Op zijn hand? En dan ben ik omgedreerd. Sorry, Krijn. Och, geef niet, houd hem maar. Ach, sinds het dood van mijn man ben ik al op zoek. En hoe is Meta weer mensje geworden? Ach, dit hè? Dit is een brief van mijn man aan uw pap.
En daarin bekent ze dat die pap ook de mine is. Zeg je, mijn kring worden ook niet nog een brief van mijn mama nu. Of van uw man aan mijn pap dat ze. Nee, man, we zullen het niet moeten doen. Och, Stien. Dat is helemaal geen familievereniging. Nu het niks tijdens maar een week. Nu niks wil dus maar tegen. En wat wil dus dan niet meer tegen? Jongens te verloven. Ja. Maar moest ze dan niet eerst ja opzeggen? Vind je dat? Ja. Oh, ik heb het Oh, dat gaan we vieren. Ja, maar wacht even. Ja. Ik ga er wel persoonlijk voor zorgen dat ze niet meer te veel van die klare kronkels is. Nee, we vieren dat op een ganse andere manier. Wat weer moet er nog veel in orde? Niet laten zien hoe mooi je bent. Mensen, heb je een zin? Waarin? Een beetje. Nee. Misschien een gaat te drinken? Nou, als dat me geen klare konkel is, want ik wil toch wel mijn kop erbij houden. Ja, joh, de hersens. Kring? Ja. Ik zou nog heel wat langer willen blijven logeren. Oh ja, dat vind ik wel wat genoeg, joh. En misschien dat ik hier dan de rust vind om mijn boek af te maken. Ja, neem de kromme kronkel is rustloze specialiteit. En misschien kan ze mij er wel bij helpen. Wat weet ik nu van de hersenen? Nou, van kronkels werd ze heel erg veel. Ja. En zullen we dan maar? Wat? Dat samen gaan bespreken. In alle Russen, hoor, dat is ja. Goed. Maar. Maar wat? Die Russen, dat lukt nu even niet zo goed. Waarom niet? Wegens omstandigheden geopend werd ze. Oh, je bedoelt zijn sleutel? Ja, de sleutel, joh. Is dat hem soms? Ja, dat is hem. Nog er in de moppetrommel. Nee, de loog onder dat matje waar je vroeg gegleerd bent. Onder dat matje zeg. Wat een mop. Zo. Wat gaan ze doen? Ja. Zo. Onze omstandigheden, hè, die zijn vanaf dit moment ingrijpend veranderd. Wegens omstandigheden gesloten. Ja. Mensen, er is nu even geen plaats in de herberg. En mensen, die als expert, moest me toch eens vertellen. Hè. Wat kronkelt er nu door de hersens van een man als ze de hand van een knappe vrouw opvassen? Nou, Krijn, volgens mij precies hetzelfde als wat er bier. Vrouw kronkelt als ze door een nette man wordt metgenomen. Ik hoop dat je wel een mooie genoten hebt. Dan zal ik een nieuwe vuur stellen aan alle mensen die hier hebben metgewerkt. We weten niet of dat boek ooit afkomt. Meta of is het mensje? Mirjam van de Wal. Alleen nog maar kusjes knuffelen. Lili, André, Annie Kleven. Ze zal nog heel veel projecten opstarten. Ellen, Liane Schepers.
van alle vrouwen, maar het meeste van steen. Bram Boterblom, André Kleve. En de enige echte kinger van Karel Kromme, dat is Steen, Danielle Moos. Alle mensen die er zo niet zien, dat is Osso Fleuze, Marjan Joosten. En zonder de volgende dame, heb je deze mensen hier niet gestangen. Dat is Marie Wolchok, de regie. Dan hebben we voor het decor, het licht en het geluid, Huub Joosten en Mattie van der Wal. Dan hebben we voor vandaag ook nog de cameraman erbij en dat is Patrick Wilders. En dan vertel ik u nog even voor de Grimboer waren verantwoordelijk, onze spreekstalmeesteres. Hallo, wat wel.